Jelmer. Ik ben Siebrand. Ik ben Monster. Ik ben Sibjemte. En dit is uw Strekkenland. Dit is Gijs. En broek op een naam is Keul. Ik ben aan het zwemmen. En dan kost ik gewoon al het Gijs via een butsen. Dan kun je later gewoon het makkelijker oppakken. Dat zie je net zo vaak soms. Wij zie je nog zulke jongens aan het bladje. Die hadden wij vroeger. Sabo hadden wij vroeger, omdat we niks wisten. Maar zij, mij ziet er wat van. Dus ja, prachtig grote zolder staat te zien. Ik leef meer hier dan thuis eigenlijk. Dat zou ik eens zitten. Eten en dan ging je weer heen. Dus uw paradijs. Dit vonden we direct mooi. De jongens die werden zo warmer en zo enthousiast van het bladje, nou dat zie je nooit meer. Ja, en dan hebben we er genoeg mee zitten zien. En toen weer dingen, zei ik tegen de vrouw van, nou weet ik wel, dat spul dat erboven is, dat maar iets kan maar dat daarheen. Dan is het de plak. Nou, de dag begint mooi melken. Voor die. En dan staan we gewoon beginnen we een beetje te keulen. Als er wat keul valt. Een beetje menen, graanakslie, Keivoeren. ja, keivoeren, melken. Vind je het nou ook wel wat moeilijk dat het nou haast vergeet? Ja, tuurlijk. Tuurlijk gaat me wel een beetje, ja. Ik kan het meenemen. Maar ook met zo'n grote kist hè. Nou, wat leuk, hè, dat ze hier kwamen voor Ja, dat, ja. hartstikke mooi. Ja. Prachtig. Ja. Naar een goed plakje krijgt het, hè? Je er al geweldig. Ja, hi. Hi. Mijn man is boven en ik ga maar naar boven dan, ja? Ja. Hallo jongens. 1, 2, 3, 4. Ja. Had je broers? Nee, van alles wat hè? En wat binnen nou nog de plan? Want er zit hier nogal heel wat, maar komt er uitbreiding aan? Van mezelf qua keivol. Van Siebrand denk ik weet nog wat hij wil. Want je bent misschien voor jou, maar je hebt allemaal je eigen workerij. Nou, net al hier. Ik ben wollenlinder en die horen treien zitten bij elkaar in. Ja, ik zit bij Siebrand en Mons op een boerderij. Je hebt maatschap. Ja. En hoe gaat het met de gearwerking? Ja, dat gaat hartstikke goed. Stijnen Harry, hebben we er wel van jet? Ja, Zijn dat er- is wat u Ja? Maar maar aan denken, die mij daar net opkomen, want dan wil het sneeuwen, dat kan dat net waan. En het motor kan net waan. En wat zou dit werden? Nou, ik denk een slooien. Ja. Klacht de piano niet meer rond, niet rond vrezen. Dus kijk de oren in. Ja. Maar hij doet het. Nou man, wat vind je ervan? Hartstikke mooi. Ja, echt. Auto's staan te wassen. Bark staat ook te wassen. En de boom bent dicht. En wat vind je het mooist? Ik denk toch deze De pomp? en de bregen.
De brei? De brei Ja, is hè? ook heel leuk. In de kofferbak. Eerst van die auto. Die vol? Vol? Nee, hier kon ik maar hier niet. Hier kan Koen nog vol. Is het nou een goed plak voor jouw idee? Ik ken het missen. Die vrouw die vindt ik mooi, dus dan is het altijd goed. Hè? Vind je het nou ook wat jammer dat het fort is of is het goed zo? Het is goed, maar ik vind het wel jammer. Ja. Als ik naar boven kom, dan is het een kerelrommeltje. Maar goed, ik kwam mijn vrouw nog. Hè? Ja, hartstikke graag hier, jongen. Nou, wat prachtig. Meneer? Meneer Doeken. Meneer Doeken. Hierma. Ja. Hartstikke bedankt dat wij jongens spul mochten zoeken. Je mag roepen, je mag horen. Nou, Mevrouw Mierenbaar bedankt. Nou, graag die, jongen. Heel Ik denk leuk. in Prachtig. Schitterend Heel goed. mooi. Leuk, hè? ja, mooi. Het is gewoon super. Ik ben heel blij dat het Ja. En bij deze jongens krijgt het een goed plak? naar mij brengt je. En wie komt er, Sjen? Ja, Scan, wie dan komt komt er, het. Sjen? Tuurlijk. Is dat goed jongens? Maar dat mij tenminste. Ja, Je bent dat altijd kijk- welkom.